Naar Valkenburg komen zonder een bezoekje te brengen aan het casino of Thermae 2000. Ja, dat zou toch zonde zijn? Daarom gaan wij ons eens goed laten verwennen. Ja, we zijn hier in een van de vele relaxatieruimtes voor een chocoladebakking. Het is iets wat ik normaal opeet, maar me ermee laten insmeren. Dat heb ik nog nooit laten doen. Waar is dat goed voor? De chocolade-inpakking is heel goed voor het ontgiften van het lichaam. Het werkt door de doorbloeding, het werkt verstevigend op de huid. En de vitamines wat in de chocolade zitten, in de cacao zitten, is ook heel goed voor de huid. Zometeen wordt het hele lichaam ingesmeerd met de chocolade. Allereerst beginnen wij bij de rug met de armen. Dan gaat u lekker liggen met het hoofd op de handdoek en dan wordt de rest van het lichaam ingesmeerd. Dan wordt u lekker ingepakt met de folie en met de dekens van een bed. En dan wordt het bed omlaag gelaten. Dan komt u terecht in een soort van waterbed, 38 graden warm. En wat kan hier nog meer? Buiten deze pakkingen kunt u ook nog voor lekkere gezichtsbehandelingen komen. Voor massages, voor lekker te bubbelen, sauna's en voor lekker te zwemmen.